Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaatsen.nl. Een hoge drukgebied bepaalt nog steeds het weer op veel plaatsen in Europa. En het zorgt ervoor dat het droog blijft. Alleen in Italië is de lucht onstabiel en kunnen een paar buien gaan ontstaan. En ook trekken de storingen vooral over Engeland en Ierland richting Noorwegen. Opvallend is een lage drukgebied, dat is eigenlijk een tropische storm. Gaston, die trekt over de Azoren en dat is vrijdag het geval. Die wordt dan geleidelijk aan opgenomen in de storingen en zondag trekt er een regengebied over ons land. Vandaag hadden we nog wel een wisselende dag, wolkenvelden. Lokaal is een enkele bui gevallen, vooral in het oosten van het land. Maar van het westen uit klaart het vanavond op en lost de meeste wolken op. De temperatuur daalt naar 16 tot 19 graden. En vannacht is het vrij helder. Landinwaarts wordt het koud, kunnen mistbanken gaan ontstaan en plaatselijk ook nevel. En de temperatuur daalt naar 8 graden. Verder aan de kust is het met 11 tot 12 graden minder koud. En morgen zien we eerst de zon geregeld en loopt de temperatuur weer op naar de zomerse waarde van 25 graden in het zuidoosten van het land. In het binnenland is het dan 23 graden en vlak aan zee 20 tot 22 graden. Maar in de loop van de ochtend zien we wat meer wolken. En in de middag en avond raakt het geheel bewolkt. In het noorden en het noordwesten kan er dan wat lichte regen gaan vallen. De wind komt vanuit het zuiden tot zuidwesten en trekt aan tot windkracht 3 tot 4. In het weekend is het wisselvallig. Op zaterdag valt het nog wel mee met de buiigheid. Het blijft vooral in de middag droog. Vooral in de ochtend valt een enkele bui. Maar de zon die schijnt ook geregeld en het wordt dan 21 tot 25 graden. Zondag verloopt vrijwel nat met de buien, vooral in de ochtend en ook in de middag vallen een paar. Zo af en toe breekt in de middag de zon door, maar met 19 of 20 graden in een frisse westelijke wind is het koel. Maandag dan ziet het er weer beter uit en wordt het 20 tot 22 graden. En als we kijken naar de temperatuurverdeling voor de lange termijn, dan zien we dat het vanaf maandag weer warmer gaat worden en dat de zomerse waarde van 25 tot 30 graden weer in het bereik ligt. Ik ben Diane Woei van Weerplaza.nl.